De voornaamste doodsoorzaken bij volwassenen kunnen hun oorsprong vinden vanaf de zwangerschapsperiode. Professor in de geneeskunde Wilco Seilmans sprak gisteren onder het thema de gezondheid van het ongeboren kind. Welke invloeden spelen een rol en wat voor winst is er te behalen? Dit tijdens een klinische avond in de kapel van het Diakonessenhuis. De wetenschapper gaf een beeld over de invloeden die een rol spelen bij de gezondheid van het Surinaamse kind. Vindt die aanleg al plaats in de zwangerschap? Dus die hart- en vaatziektes, die vinden hun oorzaak al in de zwangerschap. En, dan is natuurlijk meteen de vraag, wat kan je eraan doen? Nou, en dan kan je al beginnen voordat je zwanger wordt. Dus voor de conceptie, ja. En daar gaat het verhaal straks een beetje over. Maar u ziet hier twee baby's op de foto. Eentje, die is symmetrisch kleiner, hè, dus heeft een kleiner hoofdomvang, heeft er een kortere lengte en natuurlijk ook een minder zwaar gewicht. En die baby, die heeft veel meer risico op allerlei chronische ziektes, zoals u die straks zag. En dat zijn precies die top leading doodsoorzaken in de wereld. Seilmans onderstreept dat de zwangerschap een zeer gevoelige periode is. Daarom moet erop toegezien worden dat er gelet wordt op de voeding en het welzijn van de moeder in deze cyclus. Er wordt enorm veel reclame gemaakt al jaren. Hè? Hoe gaan we hart- en vaatziekten voorkomen? We gaan allemaal wel eens naar de treadmill, stoppen met roken en passen ons dieet aan. En er worden enorm veel wordt er geld aan uitgegeven om dat te bewerkstelligen. En het rendement is super laag. Ja, sommige studies zeggen 8%, andere 15%, maar het is eigenlijk ben je al te laat. Ja? Je moet daar veel vroeger aan beginnen. En als je als kind te dik bent, en je bent dat nog steeds als volwassene, dan heb je dus een 5 keer zo grote kans op al die chronische aandoeningen die je daar ziet staan. Maar als je afvalt, dan verdwijnt dat risico. Dus het heeft heel veel zin om daar iets aan te doen als kind. Seilmans geeft aan dat de gezondheid van het kind na de zwangerschap opgekrikt kan worden als die uit een minder gezonde zwangerschap is voortgekomen. Vanaf het prille begin moet er goed geïnvesteerd worden in het welzijn van een dreumes.